Wat moet ze doen in het geval van een noodsituatie? Mensen die een EHBO-cursus of die een EHBO-vereniging zitten, die weten dat natuurlijk als geen anderen. Afgelopen zondag kwamen ze vanuit de hele regio bijeen in Moerfort voor een grootschalige oefening. Ik kreeg de deur niet op. De deur niet open? Nee. En een deken nog niet? Mam, ik kreeg de deur open. Oh nee. Wel de brandweer, maar... We staan bij de kerk in Moerfort en ja, hier is het verschrikkelijks gebeurd, maar gelukkig niet echt. Nee, gelukkig niet, want we hebben weer een scenario bedacht wat toch een beetje actueel is. Er gebeuren dagelijks zo'n ongelukken en daar willen we toch een beetje naar voren halen. Je zit toch wel een beetje een beknelling en de auto wat achterop gereden is. Gerda, ligt nog een slachtoffer. Maar aan de voorkant had er ook een fietser geraakt. Daar zijn ze niet, hè? In eerste instantie niet, dat wordt jammer. Maar dat gebeurt in werkelijkheid ook zo. Hè? Alle aandacht jij doet naar de mensen in de auto, terwijl het ergste slachtoffer ligt aan de voorkant. Ja, is dat. En dat wordt nog het eeuwigste. Even gaat over de oefening vandaag. Het is de oefening van de EHBO in Moerfort, maar het is volgens mij een heel groots opgezette oefening. Hè? Nou, deze is echt groot opgezet omdat we hebben mensen uit Maastricht zelfs hier bij die oefening betrokken. En hoe komt dat door? Omdat onze instructeurs, die zitten ook links en rechts in Limburg, geven die lessen en die hebben geprobeerd toch ook van haar mensen er naar boven te halen. En dat is ook vrij goed gelukt. Even later zagen jullie inderdaad dat er voor ook een slachtoffer lag. Het is belangrijk dat je even rondkijkt bij zo'n ongeval of er omheen niet meer slachtoffers gevallen zijn. Dus inderdaad even rondlopen dat je zeker weet dat je alles hebt. Ja, als je op de brandweer staat op te vangen, jij stond keurig met je handje omhoog, hier moet je zijn, dat is netjes, maar blijf dan inderdaad ook staan en spreek de bevelvoerder aan. Ik dacht, ik kom aan, ja, dan krijg je alles van door. Ja, dat klopt. Nou, deze middag zal er een 50 rondlopen. En natuurlijk ook heel veel mensen die dan weer slachtoffer spelen en zo. Hè? Ja, de lotussen en de instructeurs, dat zijn er ook weer die wat lotusopleidingen volgen zijn. Die wat vandaag hier een oefening hebben. En zo is het uiteindelijk met de instructeurs ook. En dat geluk hebben we weer dat OOS-instructeurs, OOS-EHBO-instructeurs, zo'n connecties hebben links en rechts. Is dit niet de ernstigste situatie die ze tegenkomen? Kunt je er nog een paar opnemen? Nou, er zijn heel veel situaties. Zo is, hier in de buurt zit hem de knelling. Er is er een met een been onder een fres gekomen, dus onder een tractor. Dan is er op een plaats, daar is de mensen worden aan het hout zagen met de motorzaag. En dat is een beetje misgegaan. Maar zo zijn er ook hardlopers tegengekomen en die werden er onwel. En die zullen ook geholpen worden. Het is voor de deelnemers vooral een grote verrassing wat ze allemaal tegenkomen vandaag. Mogen we het wel zeggen, zelfs op een 15 plaatsen hoe dat het geval is. Kom, doe gek! Zit ze daar in de camper? Maar goed tegen het sjoefelen over vandaag, want anders zit ze daar met een op. Maar joh, kom, ik hou dich nog een keer. Kom maar terug, dan hou ik die nog een keer. Nee, maar. Nee, kom maar joh. Ach, zit ik goed. Hoeveel zit ze hier in een minowagen? Kom maar hier. Nee. Kom maar hier. Kom maar. Nee, kom maar. Jan? Ik ben Jan. En ik ben Peer. Het geeft hier niks aan, jong. Het geeft hier niks aan. Nee, maar dat geeft dan even... Kom maar. Kom je dan maar helpen, de gek? Er wordt in mijn camper het gezeten. Kom mee. Wat heb je gedaan? Dat is zo met een schroevendraaier aan het slot van de camper. Aan het hoofd. Hij heeft met de balk op het hoofd geslagen. Het is ook altijd aan mijn camper zo.